hebben voor u vanavond een klucht geschreven in 1648 door Jillis Nozeman. Dat was voorheen de berooide student, heet nu Dick van de Molen. Nou, in helder mooi Nederlands. Ik wens u veel kijkplezier. Ik ben een landloper die uit nood moet zwerven, om maar niet de hongersnood te moeten sterven. Ik moet leren, slechts een wet van draden. Hoe warmte die geef laat zich raden. Ach, Sint Martinus, inspireren. De heilige zal u belonen, gaf u mij iets van uw warme kleren. Wat een ellende. Een ander om hulp te moeten vragen. Wat een ellende. Deze armoede te moeten dragen. Hoi. Hey. Ja. Ik zit met Volkert, die oude vent. Maar het is Leendert die de fijnste kneepjes kent. Mijn man heb ik nog aardig onder de duim. Maar nog niet onder de grond. Ik zou toch zeker weten dat mijn lieve er dan een heel stuk beter voor stond. Maar straks komt mijn minnaar Leendert eraan. En dames, wees maar gerust, die laat ik mooi niet staan. Kijk eens meisje wat ik voor je meebracht. Bedacht. Zulke lekkere dingen! Ah, al moest ik er even voor omlopen. Jij weet de liefde wel te kopen. Ja, ja, dames, mist u bij uw man het ware genoegen? Laat alleen dat dan een dagetje even opploegen. Mijn suikerriet, mijn bijenkorf, aan jouw mond vind ik het zoetste vocht wat ik ooit vond. Inca vrouwen, die in jouw barol. Help, dat is mijn man! Wat is er dan? Wat voor de dromen moeten we dan? Oh, dat is een kleinigheid. Ik zal je even wassen. Eerst die mand in veiligheid zetten! Nee, niet zo lang! Jij kan wel even worden gemist! Jij kan wel in die kist! Maar de kist is smerig en vies. Je zit vast vol vlooien. Oh, schiet nou op. Straks ben je nog een dooie. Bij Sint-Jan, is me dat een strop? Kom ik met al wat lekkers. Krijg de deksel op mijn kop. Op de rust vrouwen, die weet je overal. Zo schijt ik dan het koren van het kans. Hij komt bij de molen, want hij is veel. Satan, wat een benauwde nacht. Het is gewis weg met die hocus pocus kaarten. Vuurspuwers, goochelaars, geef de pijp maar aan Maarten, want dat is allemaal kinderspel. Vergeleken bij jouw veranderen feest. Bij jou is toveren pas echt een feest. Nee. Jij mag eerst. Die duivelskast proeven. Is gevallen aan mijn volgbal aan, hè? Als een dappe man. De duivel is best aardig. Niet schrik aan jagend, maar vriendelijk en waardig. De mensen maken elkaar bevreesd, maar ze weten er niet van. O, gij molenaar, gij onnozel schaap. Wat weet jij dan? Dat is niks, maar ik denk niet dat ik hem zal vrezen. Zo, wacht dan maar even. En dan is die duivel zo herrezen. Ik spreek slechts één woord.
En het zal blijken. Nou, als het niet te lelijk is, dan wil ik wel kijken. Geen nood. Ik laat hem als dorpgenoot zijn. Oh, gij duivel! Die zich in deze kist verborgen houdt. Kom hier uit, wanneer het klopt. En gij mijn woord vertrouwt. Kom uit die kist en snel. Dan vertel ik die molenaar niets van het overspel. Nou schiet ik nou al een beetje op, want er slaat muis bij me. Rustig, molenaar, nog even en het paard komt van stal. Oh, ik roep u aan, geen duivel. Ik laat u waarlijk als mens opstaan. Kom, kom, uit de kist van daar. Oei, oei, laat me hem eens van alle kanten bekijken. Ik heb de duivel nog nooit zo op buurman Leen zien lijken. Hé, hey, duivel, u gaf ons reeds uw zegen. Al die flessen hebben we al kunnen leven. Zeg, duivel, verdwijn nu weer in de kist, hè? Daar waar gij hoort! Gij hebt uw taak volbracht, zeg ik! Ga voort! Zo. En wat een vermaak! Maar ik krijg slaap, de buik is vol en het hart zoekt rust. Ook ik word door de slaap gekust. Nou, welterusten, vrouw. Wil jij deze brave borst een slaapplek tonen? Dan zal ik je morgen een lekker ontbijtje belonen. En als de vrouw van huis is, dan komt er een voorbij. Dan wil ik best wel dadelijk een doorgaan. Kom hier, mijn schat, dat ik je kus. Verwaai je brand van de hitte tot ik je blus. Zeg, mannetje. Ik heb met jou nog een appeltje te schillen. Jij liet me daar zojuist flink rillen. Oh, vrouw, u moet maar zo denken. Een man in hongersnood doet rare dingen voor een stukje brood. Nee, jij bent gewoon een slimme vent. Dat soort spelletjes zijn jou niet onbekend. Geloof op mijn woord voor eer dat eetlust begint te worden. Zeg, hoe is het? Is de lucht geklaard? Zal ik haast verlost worden? Wacht, ik zal kijken of Volkert al snurkt. Vast wel, u heeft al zoveel flessen ontkorren. Mag onze Leendert uit de kist. Zo, brave bos, hoe was het de hele tijd daar binnen? Man, man, man. Je zou het bij je leven niet verzinnen. Het is dat die mag vloeken, potverdorie. Het snijdt guts met iedere porie. Nou goed, jij hebt in ieder geval niet slecht gedaan. Dat moet ik je nageven. Volgens mij heb jij dat kunstje vaker bedreven. Gelegenheid maakt het dief. Het is geen dagelijkse kost. Goed, je hebt het zaakje in ieder geval naar tevredenheid opgelost. Kijk. Hier, wat geld. Maak dat maar tot goud. Zolang je verder je mond maar houdt. Nou, beste vriend. Ik heb eigenlijk wel spijt u dit allemaal te hebben aangedaan. Ah, al goed. Laten we maar wel lachen, hè. Omdat het mij goed is vergaan. Gedaan met al die lekkere dingen. Maar onze lusten hoeven wij niet langer te bedienen. Meneer de Kolenkoper, zoek jij even elders een leeg bed. Jij hebt ons al lang genoeg voor gek gezet.
Zeg, het wordt me hier wat heet onder de voeten. Volgens mij is er nog iets wat wij moeten. Molenaarsvrouw, die liet het maar mooi afweten. Omdat ze mij geen welkom heten. Nee, ik had haar nooit zo terugbetaald. Had ze mij gewoon gastvrij onthaald. Een hele fijne museumdag toe. Ja, vind ik het wel. Ja,